beginnen met het bericht dat de hitte de stroomcapaciteit beïnvloedt. En dat heeft Aqualectra gisteravond met een persbericht laten weten. Het is namelijk om deze week, zouden we kunnen zeggen, kort daarvoor ook al, veel warmer dan normaal voor deze tijd van het jaar. En er is weinig wind. En dit type weer zal de komende dagen aanhouden. Daarom laat Aqualectra weten dat de technici van het bedrijf er alles aan doen om de capaciteit op een niveau te houden waarmee alle klanten stroom krijgen. Dat lukt niet altijd en daardoor zijn sommige gebieden voor een bepaalde periode niet langer dan 2 uur even zonder stroom en daarna wordt er weer doorgeschakeld. Dus als de stroom uitvalt is dat niet voor langere periode, maar voor een periode van 2 uur maximaal. Volgens Aqualectra wordt de situatie continu in de gaten gehouden. En over het komende jaren kan worden gezegd dat een van de investeringen van Aqualectra is om de energieopslagbatterij, die naar verwachting rond juli van dit jaar operationeel zal zijn, zal helpen met die schommelingen. Dus dan kan het beter opgevangen worden.